Op de plaats van Boer Sikkema op de Harkema waard manjetemoorn het educatieproject oer de Noordelijke Frieske woorden uiteenzet. Dit jaar zullen 40 schoolklassen het programma volgen. Het programma is 16 jaar lang al ontwikkelen. Omdat bands somtijden te min weten over het gebied dat ze vaak zelfs wenjen. In de praktijk weten ze er net zo vol van al. En ik denk dat is wel mooi dat als ze hierheen gaan dat met de squalen die bereiden dat ik voor. En van de morgen hebben we hier dat ze zelf een festkoeren worden, jongen wat er al gebeuren moet. Dus, maar het is als ze zelf net van de boerderij komen, is het zelf wel theorie. Hè? En nu beseffen ze dat in het echt. Dus ze weten er wel wat van hoor, maar het zit nog net echt vast in de hol. En ik denk van dat is zo belangrijk dat we dat krijgen. We moeten beem zagen en zagen knippen. En dan maken we eigenlijk een mooie takkenziekje en dan maken we een lietsmesje mooie dingetjes erin maken. Het gieuw eigenlijk wat hoe het boer je eigenlijk doet en hoe de ding maakt en wat er eigenlijk voor werk je moet doen. Hier ken je net fatsoenlijk maar de tractor omrijden dat al die bem in de wei staan. Dus wie moet het dan omzagen? Vereniging de Noordelijke Frieske Woorden hoopt het nog hier terug te gaan met het project. Op dit stuit is er nog genoeg stiepen voor. Maar van de ploeg hopen dat dat extra blijft. Ik wil zeker wat zien hier, ik misschien wel 20 keer teruggaan. Dus het wordt zeker verdubbelen tot 20.000. En ik hoop dat we gewoon lang teruggaan. Ik hoop dat er nog Friese Woorden lang bestaan blijven maaien. En dat de provincie er geld voor oorhoudt. En dat het maar wel betalen worden. En de band moet je ook even heen. Er moet een heel programma van maken worden. Nou, en die moeten daar ook wel middelen voor krijgen. Dus bij het nationale stipje, de mensen stipje, de provincie, maar ook de gemeentes en van de morgen weer de wethouder hier. Nou, dan zetten we dit gewoon, ik zou zeggen, gewoon altijd terug. En of Sandij boeten leren leuker is, daar binnen de band het wel over eens. Dus lekker in de natuur, kies al je goede dingen doen, kies de boeren helpen. Op school dan maar zal ik lessen anders zijn, nou dus gewoon boeten in de natuur. Omdat dan boeten best en dan doen leuke dingen.